Goedemorgen allemaal. Ja, jullie zien mij niet echt, maar ik ben er wel. Het is hartstikke vroeg en het is nog donker. En ja, ik ga vandaag naar Amsterdam. En daar ga ik... Ja, ik kom in de Wendy. In het magazine van Wendy van Dijk. Ja, ik kom daar met mijn power story in. En ik neem jullie vandaag mee naar Amsterdam toe. En dan zit je in de auto en dan branden er een keer allemaal lampjes in mijn auto. En nee, ik heb mijn auto nog niet zo lang. Dus ik dacht, ik ga de snelweg af en ik zoek een garage op. En de eerste garage die ik tegenkwam was de Euromaster. En ze zeiden dat dat rode lampje iets te maken had met de bandenspanning. Dus ze hebben even gekeken en de spanning van de banden is goed. En er zit ook voor de rest geen spijker of iets van dat in. Dus... ik kan weer naar Amsterdam. En ik ga mijn weg gewoon weer vervolgen. Yes, en dan heb je de Canary Club in Amsterdam gevonden. Een bakje koffie kreeg ik en toen kon de fotoshoot beginnen. Eerst was de visagie bezig met mijn haren en mijn gezicht. En daarna kon de fotoshoot dus beginnen. Dit was de locatie waar het plaatsvond. Hier werden mijn haren gedaan... en mijn gezicht werd gedaan. En hier werd de fotoshoot gegeven. Deze twee dames keken mee of ik het ook wel goed en juist deed. En dit was het eindresultaat. Fotoshoot net gehad met Wendy van Dijk. Wendy van Dijk was er zelf niet, maar... de fysici was aanwezig en de fotograaf was aanwezig. En nou, ik ben helemaal opgemaakt. Ze hebben me helemaal mooi gemaakt. De foto's zijn ook echt heel mooi gelukt. En ik vond het echt een hele leuke en vet gave belevenis dit. Dus echt helemaal wauw. Ik zit weer in mijn auto en ik ga nu op weg naar huis. En ik heb net nog even geluncht met de cast die daar aanwezig was. En binnenkort kom ik dus in de Wendy. Yay! Ja, ik vind het zo leuk. En ik moet zeggen dat... ik had dit nooit meegemaakt dat als mijn dochter Anouk niet was overleden... ze heeft me zo'n andere kant van het leven laten zien... dat ik ook mooi mag zijn, dat ik vrouw mag zijn. En ik weet nog heel goed dat toen ik 17 jaar was, toen reed ik, toen mocht ik nog niet auto rijden. Maar toen ging ik met de trein alleen naar Amsterdam om een keuring te gaan doen voor de Marsechaussee. En ik ben zo in een mannenwereld toen gestapt en dat was voor toen die tijd goed en prima. Maar ik ben, ik ben vrouw en ik mag er zijn en... ik mag mooi zijn. Ik ben gewoon echt heel erg blij. En ik vind het super tof dat ik uitgekozen ben met nog 4 andere dames. Met een power story voor Wendy van Dijk. Als ik weet wanneer ze uitkomen in de winkel liggen. Dan zou ik eventjes dit kenbaar gaan maken. Ik ga nu lekker naar huis toe. Bakje koffie drinken met mijn man en met mijn dochter. En lekker genieten van het weekend. Ik wens jullie ook een heel fijn weekend.